Deze Waal herken je niet. In de 16e eeuw was de rivier erg breed en ondiep. En er lagen veel eilanden in. Bij laagwater kwamen de ondiepe delen tevoorschijn als zandbanken of zandeilanden. Hier veilig doorheen varen was een hele klus. Er was wel een dijk die het land van Maas en Waal beschermde tegen overstromingen. Alleen was die niet erg veilig en brak ze regelmatig door. Daarom liggen de dorpen hier op de hoogste plaatsen. Voorbij Dreumel kwamen de Maas en de Waal erg dicht bij elkaar. Zo dicht dat er zelfs open verbindingen bestonden tussen de twee rivieren.